Welcome, Ram Mensen. It is the week of 15 tot en met 21. Mensen is nou van op de hoogte en recognize een oneerlijk spelletje dat was creëerd. Daar is een situation waar sommige van jullie Ram en Steenhaak of Steenbok af laten gezien dat ik kreeg sprak de waarheid niet. Mensen nou come up to and recognize that a crave manipuleert some sort of a situatie. Jullie Ram mensen nou recognize en krijg inzicht van een tweeling en een crave dat de tweeling en een crave was niet goed bezig. Mensen nou snappen en hebben een verstand van heleboel dingen dat gaat door. Dus op maandag heeft sommige van jullie Ram mee te maken met de stiermaker Stenbok. Deze persoon is zeer, zeer steviger in zijn schoenen. Problematic situatie komt op voor jullie Ram en een Leo en een boodschatter. Dus jullie Ram, Leo en een boodschatter is nou in some sort of a conflict. Omdat een stiermaker Stenbok person heeft laten zien dat een crave en een tweeling was niet goed bezig. Oké. En het is een situatie waar daar is heel veel geld dat jullie Ram moeten terugbetalen aan een Stenbok person, omdat de Stenbok person laten zien dat jullie Ram en een stier het iets gedaan dat was niet door de bocht. Problematische situatie voor en maak mensen dat jullie Ram zijn connect met. Dinsdag, vuurdag, hard. Dinsdag is een goed dag voor jullie. Dinsdag en donderdag. Mensen nou krijgen inzicht. Problematische situatie voor boodschatten en Leo. Een netwerk is nou over op woensdag. Some sort of a network is nou over omdat de Stenbok person laten zien dat de stier en een tweeling had niet de waarheid gesproken. Het is iets met een stier en een tweeling. En deze mensen had de waarheid niet gesproken. Deze mensen creëren some sort of an illusion surrounding a zaak, a house, a business, it's so it's. En daardoor is het nou, sommige van jullie Ram is in some sort of a problemen terechtgekomen. Vooruitgaan voor jullie Ram in deze week is een beetje moeilijk als je hebt some sort of a problem met een Leo en een Crave. Alea en een Crave moeten nou heel veel geld even gaan terugbetalen. Alea en een Crave, mens nou heeft gezien dat Alea en een Crave heeft geld gekregen dat was niet van ze. En een bank financial institution nou krijgt inzicht en recognize precies wat is gespeeld en wat is gebeurd. Heel veel van jullie some sort of a bedrijf of tax of iets mee te maken met een zaak of een huis, witgoed, dat soort van situatie en onderzoek wordt geplaatst. Mensen recognizen dat en Ram en Leo hebben gecreëerd some sort of a manier om heel veel geld te krijgen over een huis wanneer de huis was niet van ze. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gespeeld. Nou, dames en heren, we gaan het opsplitsen. Dus maandag, heel veel van jullie Ram hebben een situatie met een stiermaker of Stenbok, een Leo en een boodschatter. En dinsdag is wanneer de moeilijkheid met de Leo en de boodschatter komt op voor jullie Ram. Een steerperson, een Stenbok-person laten zien dat de steerperson sprak de waarheid niet. Moeilijkheid voor een maakpersoon. Omdat een maakpersoon is nou, have some sort of a moeilijkheid om vooruit te gaan. Een maakperson dat is connected met jullie Ram. Moeilijkheid omdat een stiermaker of Stenbok-person stond stevig in zijn schoenen en laten zien dat een Crave en een Leo sprak de waarheid niet. Moeilijkheid voor een Crave en een Leo. Een tweeling, mensen nou recognize, want een Stenbok laat het dadelijk zien en een tweeling over iets over een tweeling, oké? Een Stenbok laat zien dat de tweeling en een Crave was niet goed bezig. Deze tweeling en deze Crave hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En de tweeling en de Crave nou recognize de oneerlijkheid. Dingen komt uit, mensen recognize dat een huis is niet voor een Crave en een tweeling. Mensen recognize dat een Crave en een tweeling sprak de waarheid niet. Jullie Ram dat is getrouwd met de Crave.
Mensen nou komen achter dat de kreven hebben heel veel geld gekregen om de volste benodigdheid door zijn naam op some sort of a house of zaken te zetten. Dat was niet van ze. Dus, als we bekijken de energie met de waterman, mensen recognize dat de waterman had jullie ram geholpen om bij heel veel geld te krijgen. En now, so it says some sort of a informatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize wat is gebeurd en mensen krijgen inzicht van wat is gebeurd. En mensen is nou van op de hoogte om some sort of a problematic situatie op te lossen waar heel veel geld is vermist of heel veel geld is in de verkeerde hand is geweest. Sommigen van jullie misschien gaat je een nieuwe auto kopen of je krijgt een nieuwe auto of je gaat een auto verkocht of inruil of zo. Dat komt op. Sommigen van jullie hebben problemen met je autodealership. Dat soort van situatie komt op in deze week. Heel veel van jullie gaan recognize iets over een tweeling en een kreven en dat het is all over de geld voor een tweeling en een kreef. En mensen nou recognize dat de tweeling sprak de waarheid niet, omdat de tweeling was niet, een tweeling zit, zoals het rente van de huisdrukte om vragen wanneer het was niet van ze. Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste.